Ik luister zelfs 's nachts veel naar de Beatles, nog steeds, en kan er lang over nadenken. Zo van, hoe kan het toch? Of ik ga naar vrienden die oude LP's tevoorschijn halen met muziek die ik nog niet ken. Soms is de stilte oorverdovend, of zelfs saai, en moet ik echt naar de kroeg. Maar soms is het ook een soort palet voor nieuwe muziek. Wat een geklets, hè. Ach ja, het is best een creatieve tijd, zo 's nachts, en niemand die je lastig valt of afleidt. Ik voel me soms wel een beetje een nachtvlinder.